Lieve mensen, ik ben Boyke. Welkom back to another adventure with Boyke. Vandaag hebben we weer een cooking adventure. We zijn wat snacks aan het maken. En dit is eigenlijk een reeks van snacks die ik lekker vind. En ik denk dat jullie die ook heerlijk zullen vinden. Het is echt, wat we vandaag gaan maken is echt mouth-watering. Echt super krokant, super lekker. Het is echt iets wat jullie moeten proberen. Het is iets wat ik elke één keer per maand maak, omdat ik het zo lekker vind. Dus, en wie weet wat het is? Weet iemand wat het zal zijn? Nee, hè? Nee. We gaan maken Surinaamse borrelhapje, ofwel de kippenvleugel. Ja, dus kan je lekker aan kluiven, kan je lekker eten als tussendoortje, als snack. Heerlijk, lekker krokant, vers uit de oven. En wat voor oven ga ik gebruiken, dat is nog een verrassing. Maar blijf kijken en blijf kijken tot het eind en dan weet je ook wat voor oven ik gebruik. Wil je nog meer van zulke video's kijken? Abonneer dan op mijn kanaal, zodat je dus niks kan missen. Want dit is echt een reeks van snacks wat ik dus maak. Dus dan weet je ook wat de andere snacks zijn die ik gemaakt heb. Dus lieve mensen, blijf kijken, blijf mij volgen. Want zonder jou is Boyke niks. En Boyke is... dan heeft Boyke ook niet echt veel zin dan, snap je? Dus blijf kijken, blijf abonneren. En vooral blijf liken. Dat vindt Boyke altijd fijn. Je weet het wel. Lekker. Oké, we gaan weer verder. Wat we gaan doen is, we gaan nu even... Ik heb kippenvleugels gehaald. Bij mijn slager. Die heb ik al gewassen en schoongemaakt. Even uit de camera beelden, kijk. Die heb ik al gewassen en schoongemaakt. Het is ongeveer 1,5 kilo. En die gaan we marineren à la Boyke-style. Het is echt een heel lekkere marinade, lieve mensen. Probeer het uit. Want ik vind het heerlijk, mijn jongens vinden het heerlijk en de rest van de familie vindt het ook heerlijk. Overal waar ik terecht kom, hey Boyke, wat is je marinade? Wat is je marinade? Wat is het geheim van je marinade? Nou, vandaag vertel ik wat mijn geheim is. Dus dan weet je dat ook. Oké, blijf kijken lieve mensen. En laten we samen kijken hoe ik het maak. Ik zal het even vertellen wat wij gaan gebruiken voor ons marinade. Nou, natuurlijk magieblokjes. Zoute sojasaus. 1 grote ui. 5 tientjes knoflook. Een kippenblok. Dus net iets anders dan een magieblok. Ja. Dan heb ik nog hier gemalen dit is Laos. Ik heb ook gemalen Laos. Ik heb gemalen kenchur. En ik heb ook gedroogde kenchur. Ik heb hier al oystersaus. Chinese 5 spices en natuurlijk zwarte peper. Dat zijn dus de ingrediënten die ik ga gebruiken. Alvast de uien, knoflook en de kenchur heb ik gemalen. Zetten we die erin. Voor het marinade, nou, die kan het zo. 2 kippenblokjes, of 2 magieblokjes. Eén kippenblok. Laos. Ongeveer een halve theelepel. Kenchur. Ongeveer een halve theelepel. Dan hebben we witte peper. Nee, gemalen witte peper. Ook ongeveer een halve theelepel. En dan hebben we 5 spices. Doen we ook een halve theelepel in. De oestersaus. Dat is ongeveer 1 eetlepel oestersaus. Sojasaus. Zoute sojasaus.
Ook ongeveer 1 eetlepel. En dan een beetje slaolie. Of een andere olie wat je lekker vindt. Dan gaan we dit even mixen. Nadat we dus gemengd hebben, ja, kunnen we hem in de koeling zetten en dan laten we het gewoon 2 uur tot 4 uur intrekken. Hij moet wel goed intrekken, dat wel, want dan proef je echt een marinade. Doe je het niet, dan proef je eigenlijk niks. Ja. Dus laat hem gewoon 2 tot 4 uur intrekken en dat is het beste, krijg je het beste resultaat. Oké, lieve mensen, nou, we hebben 2 uur geleden hebben we dus dat kip gemarineerd en die ziet er zo lekker uit. Ja. Wat ik gezegd had van in wat voor oven ik ga gebruiken, nou, dat is deze. Dit is eigenlijk de voorloper van de airfryer. Ja. Toen bestond de airfryer nog niet, dus ik heb dit eigenlijk best wel lang. Ik denk meer dan 15 jaar dat ik hem al heb. Ja. En dan ga ik hem ook inzetten om het te maken. Ik kook vaak kip hierin en het is echt lekker. Ja, je hoeft maar geen olie te gebruiken, helemaal niks. Het gaat allemaal via het lucht en een halogeenlamp. Of het gloeispiraal. Dit is de tijd. Doe op 20 minuten. Ja. 175 graden. En gaan met die bananen. Je ziet vet gewoon naar beneden drijven. En dan kan je goed vlees in de gaten houden. En door middel van de lamp, dat steeds aan uitgaat, wordt ook de temperatuur geregeld. En het ruikt echt lekker, echt waar. Na 20 minuten is het eigenlijk al gaar, hè? Dus ik ga nu wat... Ja, het is gewoon lekker droog. Nou, lieve mensen, nou, dit is het eindproduct. Het ziet er echt heel mooi uit. Het ruikt echt heerlijk. Ja, ja, ik zou zeggen, blijf kijken, blijf volgen, abonneer je. Zo blijf je altijd op de hoogte van de video's die ik allemaal post. Dus dan mis je er geen ene. Zal ik eentje proeven? Oké, we gaan eentje proeven. Echt, je proeft echt de kruiden wat ik gebruikt heb, ook het marinade. Zeker lekker. En dit kan je gewoon met je handen eten. Heb je geen lepel en vork voor nodig. Ik zou zeggen mensen, probeer het uit. Ja. Laat het even weten in de comments. En don't forget, like and subscribe. Till next time, bye bye.